Jo had de goede pet op. Ja, dat dacht ik al. Ja, dat dacht ik al. Jo had de goede pet Ja, op. dat dacht ik al. Ik ben toch wel, ik weet net waarom, maar ik heb is mijn favoriet. Ja, dat dacht ik al. Ik heb heel dat geleerd. Nou, wat mooi, dan heb je mooi in beeld. Ja. Maar ik zit nog even zien, als het al je naar het zin west is. Ga je het naar het zin hoor, mevrouw? Mooi hè? Ja, weet gezellig op de Marrenprinses? Nou, mooi. Hier ook alles gezellig? U hebt ook naar een zin gehad, mevrouw? Ja, wel. Ja? Ja. Was u al eens eerder naar Skûtsjesilen geweest? Nee. Nee, eerste keer? Ja. Was een mooie vuurdoop. Ja. Toch? Ja. Volgend jaar weer? Denk het wel. Nou, wat gezellig. Wat gezellig. En Jim had ik, daar hebben we het al over gehad, hè? Daar zit Groningen. Groningen. Mevrouw, volgend jaar weer? Ja? Niet? Dan gaat u wat anders leuks doen. Wat anders spontaans. Maar u vond het wel de moeite waard. Nou, gelukkig maar, hè. En zus, heb je het ook leuk gehad? Het zou niet iets zijn wat ik zelf uitgezocht zou hebben. Oké, maar dit is natuurlijk weer niet de unieke reclame voor mijn filmpje, hè? Sorry. Maar ja, het verschil moet er zijn, hè? Verschil moet er zijn. Nou, ik ga even verder. Hebben jullie het naar je zin gehad? Ja? Ja, zeker weten. Zeker weten. Hoor ik hier enigszins een ander accent dan een Fries accent? Het is geen Fries accent. Nee, dit is echt Westers accent. Ja. Zijn jullie gezellig met vakantie? Nee, we zijn een dagje uit. Een dagje uit? Nou, dan ben ik wel heel nieuwsgierig waar jullie vandaan komen. Alsmeer? Ja. Oh, daar moet ik ook binnenkort heen. Waarom dan? Er staan studio's. Ja, ook nog. Ja. Ik dacht, dat is wel geschikt. Ja, dat is schrik, ja. Nou, Maar dat was je wel, ja. was het de moeite waard? Jawel. Ja, het was wel een beetje Niet zo jammer spannend, dat... hè? Ja, maar de wind was net weer niet dat je zegt van lekker hard en... ja, op een gegeven moment werd hij ook nog ingekort. Dan, Ook nog? Dat heb ik niet gehoord. ja, de boei die werd ingekort. Ja. Maar dan had ik er even bij moeten zitten, dan had ik het even kunnen vertalen. Ja. Nou ja, helaas. Nou, Maar jullie vonden het ook wel leuk. En heb je eens een keer een heel groot zeilschip gezien? Een Skûtsje. Nou, hartstikke bedankt hè. Maar dan wens ik jullie voor de rest van deze dagen, alle leuke dagjes die ik ga doen, nog een hele fijne dag. is goed. Hier ook naar het zien. Hij is helemaal ingetogen. Daar ook naar het zien geweest, mevrouw? Ja? Ja? Nou, gelukkig en gelukkig. Nou, dit was hem dan vanaf de Marrenprinses. Dit wie hem dan vanaf de Marrenprinses van de Prinsenhof. Ik wil hem even 10 danken dat ik mij mocht. En ik zal aan nog even in Jenne woord op paard. Misschien dat we nog een paar skippers treffen. En dan maak je er wat van. 10 dank.